Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet en er zijn veel interessante ontwikkelingen op Curaçao. Laten we beginnen met het eerste bericht. Start onderzoeksprogramma Slavernijverleden. Dat is vanochtend op Aruba bekendgemaakt door de Nederlandse minister Robert Dijkgraaf. Hij is de minister van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap. En hij heeft bekendgemaakt dat er €375.000 beschikbaar wordt gesteld om een wetenschappelijk onderzoeksprogramma naar slavernijverleden te beginnen, te betalen. Op dit moment is veel onderzoek naar het slavernijverleden vaak met een koloniaal perspectief geschreven. Dat moet anders en er moet meer onderzoek op Curaçao, Aruba en Sint Maarten worden gedaan. En daarvoor heeft de minister dit geld beschikbaar gemaakt. En dat geld is in ieder geval beschikbaar tot en met 2027. Daarna wordt het geëvalueerd. Later in de uitzending hebben we een kort gesprek met Dijkgraaf, want hij is op Aruba en komt binnenkort ook op Curaçao.